Ekran! Het tranen niet op, als waren de waar. Ekran! En ik lood die aan met ons taubtranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom to dit programma Ekran. Dankzij dat u vandaag erbij bent, op radio of op YouTube. Heb een gezien de tijd met ons. We zijn hier vandaag in Sommerfeld, bij mijn ouderen, in een spazierstube hier in Paraguay. Die heeft hier zeer schijn, bij mijn ouderen, zeer schijn eten. En vandaag hebben we hier Dora Niefeld. Dora, kan je die eenmaal voorstellen? Ja, zoals u ziet, ik zie Dora Niefeld. Ik zie bevriend met Clarence Niefeld. En we hebben 5 kinderen. De oudste is 17 en de jongste is 9. Daartussen zijn dan 3 jongens. En kaart eenmaal waar we zijn de predialied en I am Guide in Sommerfeld. En we doen het op eigen beratung geven, mijn man en ik. En ik doe ook, mijn vrouw is komen, de mijales. Ik geef dan ook beratung en merk ook kinderprogramma over radio. En op am liefsten ja, dat immer thuis met mijn familie zijn, dat mag ik zeggen. Nou ja, dat schijnt hier. Ik heb jullie familie ook een paar Mal een klein beetje ervaren. Ik heb al een paar jaar in Canada gewoond en komt dat krijg zo uit dat je dan ook te woonde. En voor die paar jaar, en dat we ons dan, we woonden niet ganz dicht op, maar een paar Mal kunnen we ons toch treffen. Dat we zeer schijn jullie familie kennen te leren. Wer zijn die ouderen? Kan je van die vertellen? Ja, mijn ouderen zijn Jacob en Elisabeth Heinrichs. Vele van ik Jacob Hendrik zei, dan weten ze am besten, ja. En wanneer nog Predja Jacob Hendrik zei? Ja, Predja, de oudste Jacob Hendrik Slang. Ja, dat waren mijn ouderen en eenmaal te mijn geschwisterkreis. Mijn ouderen hadden een grote familie. Ze hebben 17 kinderen gehad. Also ik gleich leven, ik gleich een grote familie. En uit zo'n familie kom ik, ja. Wie het begint dan ook zo dat de mensen vroeger als een zeer grote familie en je dacht dat is bloß onze familie, dat we gleich groot, dat we bloß jullie familie waren. Wat dacht je daarover? Ik had me niemand zo gemerkt dat het een grote was. Ik dacht maar dat we werkelijk een fijne familie. Maar als mensen zeggen, wauw, die hebben een grote familie. Maar trotzdem, ik gleich een grote familie. En dat ik kan jullie alle ook zeggen en ook wordt van jullie familie. Wow, je hebt veel beleefd en ik weet, du hast ook veel beleefd. Kan je mal besonders van die jugend vertellen, waar je die bekeerd hast, kan je van dort mal vertellen? Ja, ik wil van een beetje dingen aanvangen. Ik zie een grote familie opgewassen en daar is zeer veel los, want man dat zo heet, dat een grote familie is. En een zeer wichtiger punt wat mij maar weer, ik geloof ik weer 6-7 jaar, dan eenmaal een dag zei mijn vader, vandaag ovens waar we Schul spelen. En we gingen vrijdag ons besonders de kleinste zei, dat gaf je Schul en wat brug we in de Schul, dat we bloß eine Bibel sehen, Papa. En dan kwamen we alle Ramendash, ik kon dat nog zijn, weil we de Ramendash zaten, ik was te klein, ik kon nog niet lezen. Maar dan hadden we Schulthuis. En dat interessante was, we zeiden de tweede week frisch. En zo vangt de Bibelstunde in ons heim aan. We gaan Lothar, wanneer ik aan Lothar denk, en de jugendjaren, we gaan bij 20 jaar, like, dat we, meest 20 jaar wordt, dat we thuis een Bibelstunde gehad. Ja. Van deze Bibelstunde zie ik ook een kleine poortje was, een beetje Lothar als du. Nu zijn mijn eerste biblische Geschichte, wat ik gehoord heb van... Mama had thuis ook al verteld, maar van een andere tante, dat we dan al geraten werden. En ik denk dat nog wel zeer schijn dat je mondags overs te school varen, te Bibelstunde varen. Wo wir dann die Jugend wieder als du ab was? Ja, eine Jugend, te die tijd als ik in de Jugend weer dort geen programma voor de Jugend. Ik weer van 15 jaar Jugendliche, dus dat vandaag de dag nog is. Door weinig, also ik ging naar de Eik, op een gas wie we. En ik had me van klein aan immer vergenomen, niet met mijn alcohol over de lippen komen. Wie irgendwie zo mijn wunsch wat ik durchzetten wil.
En toen stonden weer het, als ik dan hier op een eik weer met al de jugendlichen, dan werd zij bij je gedronken. En mij werd uitgelacht, mensen, de jugend maken spoes met mij, daar Eva mij. Einmal weet ik wie ik ganz not begoten, wil ik zei, ik wil niet drinken. En ik blijf daarbij, ik drink niet. En währenddem dat ik met dit te doen had, ik leef anders en wie op een eik, dan vang ik werkelijk aan God te zoeken en te vragen, wat is dat? Wat hast du dan voor mij? Maar eenmaal een dag kwam een vriend naar mij en gaf me een ganz kort gedicht. En dat gedicht weer zo. Ik wil die en de jugendlichen dat einfach mal zo verzeien. Dat we, hast du die mal beteerd? Wanneer niet, dan is het van jou. Maar kan dat vielleicht zijn te laat. Dat we, dat gedicht wat mij gebracht werd en dat had irgendwie mijn hart zo bereid. Ik ging in mijn stoel neer, ik sloot de deur toe en val op knieën voor een bad. Ik bid te God, ik wil dat van jou doen. Ik wist zelfs niet wat ik doen zal, maar ik bid en zei te Jezus, mij zijn mijn zinden werkelijk zeer leid wat ik met nu gedaan heb. Ik wil een ander leven vieren. En als ik dus een gebed had, dan stond ik op en daar bezit lag de Bijbel. Ik nam de Bijbel en sloeg die op. En ik vang zo'n vrede. Ik wou den vers maar lezen, den vang wie aan Psalm 28. Dat weer de ganze Psalm, op een paar vers weer mij zeer wichtig. En vers 2 weer, hier mij, wanneer ik roep en nu die halbvrouw. Wanneer ik mijn hand im Gebet opvoed. En vers 6 weer dan al de bestätigung. Lof dem Herrn, weil hij heeft mijn Gebet erhört. Mijn Herr is mijn sterkung en ik zie van ganzen harte vrouw. Ik las de Bijbel en dat wees van Jezus dat voets bestätigt dat die zijn vergeef, du bist een Gotteskind. En den vrede voelde ik zo ganz warm. En ik weet nog, de nächste dag, ik weer zo veel, ik vertel jeden een dat. Wat ik beleefd had. Zijn we nog eenmaal, hoe oud was je dan als dat passierde dan? 15 jaar. 15 jaar, wauw. Zo schijnt het hier waar de Bijbel dan ook zo klaar reden deed. Dus, waar die God vroeg en dat hij voets hier deed en voets antwoorden deed en dat u den vrede ving deed. Dat is wat wonderbaar is. Waar waren dan die eerste ervaringen als een jonge kind Gottes? De eerste, ik weer vol daarvan. Ik weet dat ik vertelde aan mijn vriend op de eik. En die waren niet begeisterd daarvan. Die hebben me uitgelacht en ik weer bald ganz ohne vriend. Ik had niet meer een vriend, weil dat weer te veel wat ik daar gezegd had. En interessant wie ook in deze tijd, nog een paar maanden na mijn bekering, dan gaf het een gemeentespaltung in de kolonie Sommerfeld. En dan wie ik van tijd lang ganz thuis. Also, op een eik, dat weer niet voor mij, een vriend had ik niet. En dat gaf een gemeentespaltung. Er waren niet zeer vele wat daar te bijdroeg dat het een spaltung gaf. Maar dan moest ik me frisch irgendwo neervingen in de jugend. So, du wilt wie een paar Monate later sagst du wirst nach 15 Jahren aus dieser Spaltung passieren. Dan wie ik groot 16. Ja, als de spaltung passierde, dan wie ik groot 16. En also ik weet zeer goed wat het leven op eik is. En interessant weer, als we dan de gemeentespaltung hadden, dan werd... We hadden niet voets een Zeug. We hadden de eerste tijd een Tinglade Zeug. En dat is ook daar, waar ik me toffen leid. Also, ik zie niet in het Zeug getoffen in dem zin. Dat we een spekker, waar ik me toffen leid. En als de Zeug is fertig weer, dan vangt man in de gemeente, waar ik dan weer met Jugendlichen aan.
So, dann bist du ab dieser ersten Jugendstunde mal gewesen. Oder wie viel Leute wirst du dann al 17 oder al 18 oder weißt du nicht mehr? Ich werde, glaube ich, noch 16, als die erste Jugendstunde wir. Ja, dann wie 15 Jugendliche. Was denkt ihr von dieser Jugendstunde? Oh, wie sangen da und wie wäre so froh, dass man endlich was gab, wo man sich geistlich steuern kann. So scheint es hier von wo du dort alles erlebt hast und wo du ab einmal was nie, was kannst du nachsehen, wo wird in der ersten Zeit in der neue Gemeinde, du wie alles nie, und wo wird in der ersten Zeit? Weil wir hadden de wenigste Bibelstunde wieder, wat we dan maar bij ons thuis aanvangen als school. En man vangt meest met koerzingen aan. Ik weer een zeer ständiger Koorzanger, wir zingen zeer schön. En besonders, ik had een zuster, wat er een jaar ouder wie is ik. En met dat hoopte ik thuis zeer veel. Avond voor avond zat wie een zanger. So schön ging anstaat en wir waren wirklich begeistert für das neuen Anfang, was das gab. So, du wirst so viel Freude und das schien sich so, das ging alles bloß bei ab und vielleicht ich stelle mir so vor, du wirst viel jenst und trotzdem noch gehen, aber irgendwo glaube ich nicht, dass du das wirklich hindert, das abzuhören, nicht so? Das möchte jenst und dass die abhören wollen, mit was die tun. No, je daler de jenst dann kommt, je daler Ich wird wie uns für das Geistliche und Gott sehen das auch. So, aber dann, das scheint sich so, die Friedensbeugung plus nach, was passiert? Ich habe verstanden, dann erst einmal, was sehr traurig passiert. Was passiert? Ja, die Gemeinde, wir von ungefähr ein Jahr, von März wie die Gemeinde, aber das andere Jahr März, dann wir ein großes Accident an meine Familie kriegt. Also da kommen 7 Stück, was da den Tag zu Tod kommen. Und dort wir von deiner Familie, und ich weiß, dass was sehr traurig leider regt uns die Zeit von der auch nicht aus, dass wir wieder von der eigentlich reden wollen. Aber für all die, was dort wieder tauchen wollen, was dann passiert ist, dann kann ich nächste Mal einschalten und wieder hören, was passiert ist. Ebenfalls möchte ich die Gottes sehen, wenn ich tauchen, dass du auch kannst nur denken über dein Leben, als du die all bekeert hast. Kriegst du das Gedächtnis von dir sehen? Hast du all Jesus in dein Hort? Das ist wirklich die wichtigste Frau, die wir an zum ganzen Leben stellen können. Wenn du das all hast, dann das ist die Bibelvers, dann lob dem Herrn und Freude an ihm, wenn es das was wunderbar ist. So, ich möchte Ihnen Gottes Segen wünschen und einen schönen Tag wieder, einen schönen Abend. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der Audobie wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.